Naald en Groef is vandaag de derde editie. Een avond waarbij we alleen maar muziek van plaat draaien, ouderwets vinyl. Maar ook nieuwerwets vinyl, dus er wordt nog steeds volop op plaat uitgebracht. Nieuwe dingen, maar ook oude dingen die opnieuw worden uitgebracht. En om een beetje interactie met het publiek te krijgen, is het natuurlijk leuk als je een DJ hebt staan die ook met echt iets draait. Dus dat de mensen ook echt kunnen zien van, hey, hij legt er een nieuwe plaat op of er gaat een nieuwe single op. Terwijl als je een DJ hebt die met alleen maar MP3's draait, ja, die stopt aan het begin van de avond zijn USB-stick erin. En daar zie je verder niets aan veranderen wat hij doet. Zeker omdat je met platen draait, moet je dus inderdaad in je platenbak duiken en gaan zoeken van, waar stond die plaat ook alweer? We zijn tegenwoordig lekker verwend natuurlijk met het digitale tijdperk. Dan tik je hem in op je toetsenbord en je hebt de plaat die je nodig hebt. Nu moet je echt gaan zoeken. En nou draaien wij ook heel veel met singeltjes. Voor de jongere generatie een singeltje is eigenlijk een heel klein plaatje. Daar staat maar één nummer per kant op. Of een maxi-single. Dat is wel een LP-formaat, maar heeft inderdaad wel ook gewoon maar één nummer op één kant staan. Ja, dan is het sowieso heel erg makkelijk. Maar ja, soms moet je een verzamelen op een piezo. Ja, dan is het aan het even kijken van, ja, waar staat dat nummer? En dan moet je ergens aan te tellen van, het is 1, 2, 3, het derde groefje. En die moeten we hebben. Dat maakt het ook gewoon leuk. Het is denk ik iets wat je pakt als virus en je nooit meer loslaat. Het leuke is, een plaat heeft twee kanten. Er staan meerdere nummers op sommige, maar geen één plaat is hetzelfde. Want op sommige platen staan 5 nummers. Ja, het leeft veel meer. Kijk, een mp3'tje, het is makkelijk. Maar dit is meer hands-on. Je moet zelf inderdaad de plaat onder controle houden, op het juiste moment laten instarten. Zorg dat het boel, dat kraakje, dat tikje, het leest gewoon veel meer.